Wat was ik dan? Ik vraag me nog steeds af waarom Zuid-Amerikaanse vrouwen zo worden gestraft in het rode licht. Mannen die jaloers zijn op vrouwelijke levenskracht. Ik vraag me nog steeds af, waarom zitten jullie daar nog gevangen in het rode licht? Begin te zingen met je ziel, dan zal je er zelf verandering in brengen. Maar dat is wat ze niet willen. Het terugkeren van jullie psyche of verslaving van het vak. Dames, macht, power en geld. En dat is het enige wat telt. En dan geen cijfer geld. Ze hebben mij ook proberen te pakken, bitches. En toen waren jullie er ook niet. Heb ook druppels moeten laten toen mijn inzicht zich ontwaakte. Bitches, woorden kunnen jullie vormen. Worden jullie nou wakker of niet? Woorden hebben geen ritme. Dus ze tasten jullie hersendelen zonder dat jullie dat beseffen, omdat jullie je rivierprijs hebben gegeven. Ik verban al deze nare gedachten van regio 026 voor mezelf. Want deze jonge dame is beslist wakker, op een andere wijze. Het is je eigen keuze. Ik geef hem jullie, dames. Geloof me dat het werkt. Ik geef jullie iets wat ooit voor mezelf heeft geteld. Dat is de mooie zonneschijn van je ogen. Laat dat niemand zomaar aankomen of aanraken. Want spirituele vrijheid kun je aanwakkeren. Snappen jullie dat? Dames, meiden, meisjes van binnen. Jullie zijn zo sterk. Wanneer beseffen jullie dat van jullie zelf? Bitches, woorden kunnen jullie vormen. Worden jullie nou wakker of niet? Bitches, dan hebben jullie weer gevoel in jullie oren. Zodat jullie de waarheid kunnen horen. So rebel is awake. No more water down my eyes, but up my eyes. Eindelijk geen slaaf meer. Zwanger gemaakt en haar verlaten. Mijn zuster ex heeft haar zwanger gemaakt en haar verlaten. Meestal gaan die dingen tot de derde en de vierde generatie. Maar omdat God mij beschermt, weet ik zeker dat dit mij niet zou overkomen. In mijn leven geen getallen. 1 getal, dat is de waarde. Niemand zit aan mij, emotioneel of fysiek. Ik heb gezien hoe jongens meisjes behandelen en benaderen. Zij zien meisjes als een lustobject, die ze voor hun lust willen gebruiken. Daarom heb ik besloten dat ik niet toe ben aan een vriend. Ik wacht. Na de tijd zag ik hoe sommige jongens met meisjes hadden, wat ze deden. En toen dacht ik, waarom ik eigenlijk niet? Wat heb ik niet, wat de andere meisjes wel hebben? Ben ik lelijk? Ik was niet onzeker, maar ik wilde weten waarom. Maar omdat ik letterlijk en figuurlijk buiten de situatie stond, kon ik makkelijk zien wat er gebeurde. Wat de jongens zeiden. Ze zeiden dan, hey, ik heb deze chick al gehad. En ze is nog vies ook. Toen dacht ik, waar gaat dit over? Het slaat nergens op. Maar toen dacht ik, jongens zijn rivalen van elkaar. Dus ze vergelijken zich met elkaar. Maar sommige vriendinnen van mij, die dachten er anders over. Zij vertelden mij dan wat de jongens bij... Daar heb ik van geleerd. Maar ik kon niet begrijpen waarom meisjes zich zo voor de realiteit konden afsluiten. Want wat ik ook zei, het kwam niet over. Omdat zij in de liefde van de jongen geloofden. Ik dacht bij mezelf, zo wil ik niet behandeld worden. Zo wil ik ook niet benaderd worden. Ik ben wel meer waard dan dat. Ik ben geen object. Vanaf toen ging ik kritischer naar mezelf kijken. Ik heb eerst respect voor mezelf, dan een ander. En te weten dat ik me ook wel kwetsbaar moet opstellen, mocht ik ooit de waarde tegenkomen. Maar de grootste liefde die ik ooit zal vinden, moet vanuit mezelf komen. Als ik dat niet kan, dan kan ik nooit van een ander houden. Zou ik ook nooit kunnen weten wat echte liefde is. En zou ik nooit echte liefde kunnen geven aan een ander. De grootste liefde die ik ooit heb gehad, is God. Vrienden waren we al een lange tijd van elkaar. Een vriendschap waar we samen konden lachen en praten. Geven en nemen was hier goed in balans. Ik had het nooit tevoren meegemaakt. Althans, met een jongen. Naarmate de tijd verstreek, werd de liefde voor elkaar steeds sterker en heftiger. Het bloeide op tot een mooie relatie.
waarin ik mezelf kon zijn, me veilig voelde en seks geen prioriteit was. Er waren vaak genoeg nachten waar we tegen elkaar aanlagen en alleen maar met elkaar knuffelden. Zelf heb ik me nooit zo bezig gehouden met seksualiteit. Tuurlijk, de gedachten waren er wel, maar ik was er gewoon nog niet aan toe. Vaak heb ik gehad dat jongens me zien als een lustobject en me maar willen voor één ding. En dat is seks. Nee, het is geen cliché. Je lichaam is je tempel. En mijn lichaam is mijn tempel. En die geef ik niet zomaar weg. Als ik me blootgeef, is het wanneer ik het wil. Wanneer ik er klaar voor ben. Het is niet om bij de groep te horen. Het is niet omdat het zo hoort. Nee, wanneer je het zelf wilt. Een liefdesrelatie kan ook zonder seks. Hij had daar de volle respect voor. Hij gaf toe de liefde met mij te willen bedrijven, maar dit niet zou doen als ik dat niet wil. Ik kon het niet geloven dat dit bestaat. Dat dit mij kan overkomen. Niet 1, niet 2, niet 3 keer, maar wel meerdere keren. Is dat meisjes de verkeerde keuzes maken. Met als gevolg een SOA. Gedumpt en achtergelaten met een kind. En toen wist ik het. Als ik er klaar voor ben, is hij dat ook. Ik kan het wel geloven, dat dit bestaat. Mijn moeder zei altijd tegen mij, als ze een vriend heeft, ze moet het mij vertellen. Maar ik vond dat zo raar om aan mama te vertellen dat ik een vriend heeft. Omdat als ik aan mama vertel dat ik een vriend heeft, dan gaat het me goed ertussen en hem. Dan heb ik een veel andere nieuwe vriend. Wat gaat mama voor mij denken? Dat ik een slecht kind ben of dat ik met een slecht jongen omga? Dat vond ik zo moeilijk om aan mama te vertellen dat ik een vriend heeft. En mama heeft nooit tegen mij gezegd, je moet nooit tegen mij liegen. Je moet open en eerlijk tegen mij zijn. Omdat mama van open is aan dat liegen. Eerlijk maakt haar goed. Voelt ze heel goed als je eerlijk tegen haar zegt aan dat liegen. En mama heeft nooit tegen mij gezegd. Ook niet als ze mij vertelt, ik kom sowieso achter dat je een vriend heeft. Maar ik had al 1 jaar vriend. Ik had nooit aan mama vertellen dat ik een vriend heeft. Omdat ik vond het gewoon zo moeilijk om aan mama te vertellen dat ik een vriend heeft. En omdat pa van mij vond dat zo graag dat mijn moeder zegt, als je een vriend heeft, dan moet hij mij vertellen. Het ging mijn pesten. Ze zeggen, je moet als ons zijn. Maar vertel nooit eens aan onze moeder. We zijn nooit eerlijk met onze moeder. Maar ik wist niet wat moest ik doen. Na 1 jaar achter was er wel mama achtergekomen dat ik een vriend heeft. Mama was heel boos op mij. Ze kijkt mij aan, loopt hij weg. Ik had zo pijn in mijn hart. Ik had spijt van. Ik vraag me af, waarom had ik niet tegen haar gezegd? Het doet me gewoon heel pijn verlegen. Wekenlang mama niks tegen mij gezegd. Daarna kon mama met mij praten. Vraag mama mij, waarom heb je niet tegen mij verteld? En toen vertelde ik aan mama, waarom had ik niet tegen haar gezegd? Toen ging mama lachen. Ze zei, ik snap je wel. Omdat ik heb ook zelf meegemaakt toen ik als je leeftijd was. Maar ik vind het gewoon goed als je tegen mij eerlijk zegt, dan liegen. Maar toen ging heel prima thuis. Iedereen was blij. Nu vertel ik alles aan mama. Nu vertelt mama ook soms dingen aan mij. Liegen is niet goed voor jou. Met eerlijk voel je goed. Met eerlijk...